al vanaf mijn 5e in de muziek. Dus ik probeer echt een zangeres te worden. Dat is gewoon heel moeilijk. Weet je wel, ik heb van alles geprobeerd, ik heb van alles gedaan. En elke keer loop ik dan weer, dan ging het daar net niet goed. Of dan was dit niet goed, of dan was het wel goed, maar dan konden ze er niks mee. En nu ben ik 28 en ik heb zoiets van, ja, ik zie mijn vriendinnen nu ook allemaal om me heen. Weet je wel, een vaste job krijgen. En ik ben nog steeds dat meisje die heel veel moet werken om dat ene ding te blijven doen. En toen ik voor de X-Factor koos, ik had zoiets van, nou, als dit niet lukt, dan heb ik alles geprobeerd. Ze gaat nu iets totaal anders doen, want dat wilde ze. Ze zegt, mag ik iets heel anders doen? Dus ze gaat een rocknummer doen. We've got a light in the sky. We've got a light in the sky. Als je een rocky wil zingen, dan moet je bepaalde eindjes iets korter maken. Ja, ik wou heel graag bij dansen. En ik had iets van, ja, ik zou ook wel danseressen willen. En het is me gelukt. Ik krijg twee danseressen en we gaan er echt op swingen. Tweeslachtig gevoel. Aan de ene kant vind ik het wel een te gekke act. En ik vind het liedje heel goed gezongen. Maar toch vraag ik me af of het echt wel bij jou past. Want ja, weet je wel. Het was... aan het eind was het een beetje over de top. Maar ja, je hebt het op zich goed gezongen. Ik vond het nummer heel goed bij je past op dit moment. Ik weet dat je veel meer kan, maar ik vond hem heel goed. Dit nummer was een gigantische hit toen ik min 13 was, 1973. Ik weet het nog goed. Het is heel vaak gecoverd nummer, zelfs door de Simpsons, weet ik toevallig. Geniaal. Maar jouw uitvoering vond ik erg goed en erg sexy. Rachel, ik had er een beetje hard hoofd in. Radar Love is natuurlijk heel moeilijk om dat te doen, maar je hebt het echt geweldig gedaan. Maar één tip wil ik je geven. Wij gaan naar het Songfestival en hebben dikke achtergrondzangeressen meegenomen, omdat we dan slanker lijken. En nu had je twee hele dunne meisjes zijn, dan wordt het allemaal wat voluptueuzer. Maar je hebt het fantastisch neergezet. Lieve. Rachel, je ziet er zo lekker uit, kind. Echt waar. En ik moet je zeggen, ik ben natuurlijk de enige van de vier die weet hoe zwaar het is om te zingen en te dansen tegelijk. Je hebt heel hard gewerkt deze week. En ik vind het zo knap wat je hier hebt neergezet. Geweldig gedaan. Je bent er lekker bij. Hoe voel je je? Moe? Ja, ik ben kapot. Maar wat lekker. Ik bedoel, fijne danseressen om je heen. Die liften jou echt op. Die liften haar op, Gordon. Ja, dat weet ik wel. Maar je begrijpt wel wat ik bedoel. Wil ik zeggen, duh.
Jezus. Waar moet jij dan mee? Beide. Ja, sorry, maar... Nou, ja, mag ik het zeggen of niet? Ja, dat mag je zeggen. Dank zeker. Je. Maar mag ik dit ook zeggen? Nee, eigenlijk niet. Echt complimenten. En ik kan me voorstellen, als je de hele show wacht... dat je niet kan wachten om het eruit te gooien. Nee, ik had echt zoiets van, nou, kom maar op, nou moet ik ervoor gaan. Geweldig gedaan. Rachel is muziek. En als je dat ook vindt, dan heb je daar een prachtige taak bij vanavond. Namelijk haar in de race houden. Bel met 0909-1311 of sms Rachel naar 3131. Rachel!